Yo kijkers van Noargamen, tof dat jullie kijken naar alweer een nieuwe aflevering van Bellen met Kijkers, de serie waarbij ik jullie de mogelijkheid geef om mij vragen te stellen en uiteraard de serie waarbij ik jullie vragen stel. En ja, eigenlijk ook wel deels Noargamen proberen te optimaliseren, ook al krijg ik op die vraag niet altijd even antwoord. Maar ik ga vandaag Levi bellen. En ik heb Levi al best wel heel erg lang op Skype. Geen idee waarom ik hem heb toegevoegd op Skype. Dat is niks nuttigs hoor, maar ik bedoel, dat kan ik me niet meer helemaal heugen. Alleen, Levi die heeft zichzelf een beetje uitgenodigd. Die vroeg namelijk, als je bellen met kijkers gaat doen, call me. Nou, kijk eens aan. Ik zeg nu niet dat als je vraagt dat je dan gebeld wordt, maar in dit geval dacht ik van, nou, doe het toch wel even. Dus Levi, ik ga jou bellen. Ik heb mijn vragen klaar liggen. Ik heb eigenlijk altijd een beetje dezelfde vragen. Voor de volgende 3 afleveringen ga ik weer een beetje andere vragen erbij doen. Om het wel een klein beetje gevarieerd te houden, maar let's go. Ik ben benieuwd. We wachten. Hallo. Hoi. Alles goed? Ja. Super awesome. Je bent in Bellen met Kijkers. Hoe vind je het? Dope. Kijk, dat wil ik horen. Dat is precies wat ik wil horen. Oké. Ik heb een paar vraagjes voor jou. En mijn vraag als allereerste jou is, wil je die beantwoorden? Ja, is goed. Super vet. Oké. De allereerste vraag die ik heb is, wat is jouw favoriete serie op Noargamen? Heel veel, maar ik denk toch wel Minecraft Skyward. Want dat speel ik zelf ook veel. Kijk, vet. Skywars is denk ik wel een van de meest geliefde series toch wel. Geen idee waarom, want wat vind je er eigenlijk zo leuk aan? Dat is misschien wel leuk om een soort van bijvraagje. Ja, omdat ik het zelf ook superveel speel en ja, gewoon de commentary eronder vind ik ook leuk. Oké, ja en natuurlijk mij te zien falen is ook altijd grappig. Ja. Oké, nou let's go to the next question. De volgende vraag is, wat was voor jou eigenlijk een beetje de doorslag of de reden om te abonneren op mijn YouTube kanaal Noargamen? Ik zat gewoon een beetje rond de derp op YouTube en toen zag ik Noargamen staan. Eigenlijk Hexeline Gmail, want ik volg je al best wel lang, maar volg niet echt, maar wel lang geabonneerd. En ik vond je commentaar wel grappig en je video's en zo. Kijk, super sick ouwe. Dus je bent echt al vanaf Hexeline Gmail een kijker? Ja, maar met KS, niet met X. Oké, nou maar toch wel. Kijk, X is heel oud, maar heb je ook alle video's van Hexeline Gmail met KS gezien? Ja. Fucking sick ouwe, echt dikke shout-out, super vet om te horen. Ik heb al zelfs van iemand gehoord dat hij mij volgt of dat zij mij volgt vanaf Hexeline Gmail met een X. Ook super dope, echt awesome om te horen dat jullie me allemaal zo lang volgen. Maar wij gaan door naar de volgende vraag, namelijk wat is eigenlijk jouw favoriete video op Noargamen? Lastige vraag, want er zijn er heel veel, maar als je er één moest kiezen. Minecraft Survival dag 100, die livestream. Dat was... Ja, die vond je vet? Ja, dat... Survival Island was dat toch? Dat was ik zelf erbij, ja. Kijk, dat vind ik vet om te horen. Dat was een lange livestream geloof ik. Of was dat die livestream waarbij ik de Ender Dragon ging verslaan? Ja. Nee, hè? Ja, wel. Wel. Kijk, fucking vet. En welk moment van die video vond je dan het leukste? Dat ik echt tegen de Ender Dragon ging vechten? Ja, dat je de hele tijd faalde met schieten. Dat je het miste. Oh, dat was zo mooi jongens. Ik kan het me nog heugen. Als jullie die video niet hebben gezien jongens, check dan even de beschrijving voor de Survival Island playlist. En dan kijk je even naar dag 100. Oké, sick. Wat kan ik nog optimaliseren aan Noargamen in jouw mening? Niet echt veel, maar misschien meer editen. Ik vind het nu ook wel dope, maar ja, misschien meer grappige dingen erin doen. Gewoon wat meer funny moments, ietsje meer edit. Ja, ja. Nou, tof. Ik edit al best wel veel natuurlijk, maar ik begrijp dat het altijd leuk is om altijd wat meer ervan te krijgen. Dus dat ga ik zeker weten meenemen, ja, eigenlijk naar wat ik allemaal nog ga doen in mijn YouTube leven. Dan ga ik door. Wat was er op Noargamen en zou je graag weer willen zien? Dus iets wat er niet meer is, maar wat er wel was. Dat is een moeilijke vraag, maar ik vind eigenlijk alles wat er nu is wel leuk, maar ik denk niet dat er iets is wat ik terug wil, wat er was dan. Ik denk niet dat er iets is. Hm. Oké, dan weet ik dat. Dat is hartstikke mooi. Dan weet ik in ieder geval dat alles nu nog gewoon naar zinnen gaat. Wat wil jij dat er nog komt op Noargamen? Een game, een review, wat dan ook. Wees origineel. Geen grappen, maar... Je doet al Urban Rivals, dat vind ik echt... Een van de leukste series ook op je kanaal, maar niet leuker dan Skywars. Maar ik denk toch wel dat je dat iets meer moet gaan doen, want dat upload je ook best wel weinig. Maar... Klopt, ik ga daar zeker weten weer aan de gang mee. Sterker nog, ik was van plan om vanavond alweer wat afleveringen ervan op te gaan nemen. En, maar jij speelt zelf ook Urban Rivals, dan dat je het zo tof vindt? Of heb je er nooit van gehoord, ja, dat ik het uploaden? Nee, nooit van gehoord, maar toen je het uploaden heb ik het gelijk aangemaakt en... Oh, serieus? En hoe heet je dan op Skywars? Of wel op Skywars, op Urban Rivals? Of is dat een beetje geheim? Ja, dat zeg ik zo even in de chat. Maar... Oké, vet. Dan kunnen we misschien elkaar toevoegen en dan... Ja, kunnen ik heb jou ook al toegevoegd. Oh, Ait. Ja, dat is altijd een beetje moeilijk, want ik heb natuurlijk veel vriendenverzoeken. Ja. Dus ik moet natuurlijk wel eerst de naam weten. En wat is jouw methode in Urban Rivals? Jouw deck, zeg maar? Jouw lievelingslogo, om het even zo te zeggen? Nightmare of...
Oh nee, ik heb gewoon random. Ik koop gewoon dingen wat meestal gewoon bij de tegenstanders zie. Dan denk ik, oh, die is best wel goed. Dan koop ik hem gewoon. Maar ik speel het nu niet echt meer, omdat jij het ook niet meer uploadt. Oh, zo. Nee, oké, dan ga ik het weer uploaden. Want ik wil jou natuurlijk wel Urban Rivals zien spelen. Oké, of nou, zien spelen. Ik zou het tof Ja. vinden als jij het ook zou spelen. De volgende is. En dat brengt mij ook gelijk naar de laatste vraag. Of niet, misschien de één na laatste. Wat zie jij in de toekomst van Doom Our Game? Wat is eigenlijk hetgene wat jij later in Doom Our Game gaat zien? In jouw mooie glazen bol? Meer abonnees. Meer En meer abonnees. likes. Meer likes. En is er niet iets waarvan je denkt van dat gaat waarschijnlijk. Ik heb het idee dat jij dat nog gaat uploaden. Of dat jij daar nog een let's play van gaat maken. Misschien heb je een vermoeden van een bepaalde let's play. Geen idee. Ik zie Geen het wel. Ik idee. laat me verrassen. Oké, okay, nou dat vind ik tof. Dat is altijd leuk. Daarom heb ik ook niet echt een bepaald uploadschema. Ik heb alleen maar uploadtijden. Want ik wil namelijk jou ook wel een beetje verrassend overkomen. Ja. Dus, als allerlaatste. Dit is jouw momentje. Wat wil jij nog zeggen tegen mij of tegen mijn kijkers? Dat ze alle video's moeten liken en op jou moeten abonneren als ze dat nog niet gedaan hebben. Kijk, echt een baas bij jij leven, jongens. Bedankt voor het kijken. Luister even naar Leven, want hij is namelijk een DMG'er. Zijn jullie waarschijnlijk ook. En als je dat nog niet bent, kun je dus even abonneren om er eentje te worden. Klinkt echt fucking random, maar dat maakt niet uit. In ieder geval, laat even een like achter. Abonneer op Doe Maar Gamer. Reacties kun je hier beneden in de comments schrijven. Met erin jouw Skype. En wie weet, nodig ik jou uit voor de volgende Bellen met Kijkers. En dan zie ik jullie de volgende keer weer. En dan zeg ik, ciao.